In Kerkrade ontbreekt het aan over mijn lijkmentaliteit. In Maastricht aan een lekkere opbouw en in Venlo aan rendement. Maar in de Eredivisie houdt Fortuna de bronsgroene eer hoog. Noem het stug, noem het antivoetbal, maar het Getafe van Limburg staat wel mooi op 25 punten in de Eredivisie. Dit is tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal. Op de avond van Roda JC tegen VVV schakelen we natuurlijk ook naar Kerkrade. Maar niet voordat we al het actuele aan voetbalgebied bespreken aan deze tafel. Dat doen we met 3 oud-voetballers. Met voormalig vleugelaanvaller Roberto Lancourt. Met voormalig goaltjesdief Maurice Schaaf. En ja, voormalig verdediger en tevens toekomstig hooglustigheid van Groep Maastricht. Reginald Tal, als het er ooit van mag komen. Nee, dat komt er nooit van. Nee? Ja, we blijven toch een beetje proberen. Jij zegt echt geen nee als ze jou vragen. Als ze me vragen, hebben ze een groot probleem. Nou, je bent dit weekend op de koffie geweest bij Frans Steunis. Dat was het begin, toch? Ja, nou ja, dat was een eer. Via het initiatief opgestart door Wadde Sloos. Ja. Gerenommeerde bedrijven die er ook achter zitten. Is er een medaille van verdiensten. En die wordt uitgereikt onder de noemer Digbis Bedank. Normaal gesproken gaat het naar vrijwilligers die niet moeten, maar willen. Om iets voor andere mensen te doen. En ja, Frans Steunis die doet, ik zeg altijd ook een beetje voor zichzelf. Maar ja, hij doet al, ik denk dat hij 60 jaar optreedt. Ja, bijna 60 jaar. Ja. En bij Rijk en Arm komt. En Hij doet ook echt heel veel voor bij jong en oud. kwetsbare doelgroepen. Hij houdt van iedereen, dat spreekt hij ook uit. Hij is ook na 2 zinnen is hij wel heel emotioneel. Ja, maar iedereen houdt ook van Frans. Ja, maar heb ik al het idee. En door heel Limburg. Ik in ieder geval wel. Limburg en België, dat benadrukt hij ook de hele tijd. Nee, dat was een hele leuke verrassing. En het was mooi om daar weer een bijdrage aan te mogen Hij leveren. werd 80. Gefeliciteerd namens ons allemaal. Yes. Over mooie initiatieven gesproken, Roberto. Ja, Zwijt verleid. Ja, top. gisteren de 30e editie. Ja, het was een mooie dag. Het was koud. Maar goed, we hadden ruim 400 deelnemers en uiteindelijk een hele mooie opbrengst voor het goede doel. Dus, €85.000. Ja. Hoe verhoudt zich dat ten opzichte van, om het even commercieel te bekijken, ten opzichte van voorafgaande jaren? Is dat... vorig jaar hadden we 78, het jaar daarvoor dik in de 50. Dus Zo. op zich zijn het wel stevige bedragen. Maar goed, Ja. het is ook wel elk jaar weer hard werken met het gezamenlijk bestuur. En ja, ook het commitment krijgen van bedrijven, van teams die meedoen. En we hebben dan een website, een platform waarmee ieder individu ook weer eigen geld kan ophalen. En dat is gewoon heel leuk. Een mooi bedrag, een goede doelen. €5, €10 bij. Ja. Hardlopen voor het goede doel, hè? Ja, absoluut. Supermooi initiatief. Over supermooi gesproken. Fortuna won van Groningen in de Eredivisie. Maar goed, er was wel de aan te merken, vonden ze bij Groningen althans. Kijk even naar Groningen-keeper Etienne Vaassen bij de collega's van RTV Noord. Ik zou echt niet in zo'n team willen voetballen. Ja, dan kan je beter je contract verscheuren. Ja, even serieus. Het is toch niet om aan te zien. Volgens mij is hij hier ook nog 4 jaar trainer geweest. Nou, maar ja, we hebben verloren. Dus misschien zit ik wat hoog in de irritatie. Maar ik ga gewoon lekker voetballen, man, zou ik zeggen. Daar word je ook wel vrolijk van op het veld. Ja, zat hij een beetje in emotie, heb jij de indruk? Hij zat behoorlijk in de emotie, maar dat zit deze gast wel heel vaak in de emotie. Hij doet gekke dingen op het veld. We herinneren ons nog die wedstrijd tegen Ajax, waar hij na afloop nog een rode kaart pakt door die assistent-trainer op zijn gezicht te timmeren. Ja. Maar hij heet dus eigenlijk niet Vaassen, heb ik opgezocht. Hij heet Burnett. Ja. Ja. International van Suriname. International van Suriname, maar hij heeft zijn moedersnaam heeft hij in Nederland en zijn vadersnaam als hij voor Suriname speelt. Ja. Ja. Maar wat heeft dat met deze teksten te maken? Ja, dat vind ik al krom. daar beginnen we dan mee. Daar beginnen we dan. Hij gaat wel naar het WK waarschijnlijk, hè? Dus. Ja, ik moet het zien. Maar je moet altijd opletten, toch? Als je zo naar een wedstrijd... Nee, maar even, hij heeft het over Fortuna. Fortuna speelt inderdaad naar de mogelijkheden. Maar Fortuna laat met die 3 gasten die voorin stonden tegen Groningen. Sierhuis, Iatare en de nieuwkomer Duivenstein. Nou, dan zie je bij Vlagen, als ze eruit komen, toch wel staaltjes voetbal. Dus ze komen met 1-0 voor Groningen. Dus ik snap het helemaal niet wat hij probeert te zeggen. Fortuna is degene die terugkwam. En die wedstrijd naar zich toe trok uiteindelijk. En dat je bij 2-1 voor dat gaat verdedigen. Ja, mag het? In Groningen? Jij zegt van je kunt je niet ingraven en dan Wat tegen stond Groningen? 5e of 6e voor die wedstrijd? Ja. Maar dit is onmacht
die uitmondt in frustratie. Dit soort dingen doe je naderhand in de spelersroom met een biertje. Dat je je kapot ergert aan de spelstijl van de tegenstander. Ja. Alleen maar omdat je hebt verloren. Ja. En tegenwoordig staat er natuurlijk gelijk een camera bij. Ik had een kleine anekdote. Toen speelde ik niet Roberto. En dan weet ik niet of jij al bij ons speelde. We speelden tegen Volendam thuis. En we verloren met 0-1. En Volendam had trainer Wim Rijsbergen. En ik had een uitshow. 2 bussen voor de 16 meter. Dus ik loop de spelerstunnel in om even de kleedkamer in te lopen. En Rijsbergen staat er. Ik zeg tegen Rijsbergen, lekker ploegje Willem. Die begint me toch te schelden. Wie ben jij wel en hoeveel interlands heb jij gespeeld? Maar echt moesten ze tegenhouden. Hè? Dus ik was zelfs al zeg maar, een soort gefrustreerd uit onmacht. En ik zat op de tribune. Dus dit is gewoon een normale reactie die je niet voor de camera moet geven. Maar Fortuna, wat jij zegt... met hart en ziel 3,5 uur in de auto of in de bus. Dan sta je daar, vol stadion. Die gasten die zijn in de flow, Groningen. En zoveel punten heeft Fortuna niet gepakt in uitwedstrijden. Hè. Nee, was de tweede uitzege inderdaad. Dat wil ik zeggen. En dan rij je wel 3,5 uur lekker terug. Precies, ja. En dat hebben ze gewoon super gedaan. En hij mag natuurlijk ook niet aan Danny Buis komen. Hè. Opmerking. Dat kan Hij is- natuurlijk... Dat bedoel ik. Hij is hier ook 4 jaar trainer geweest. Wat heeft dat ermee te maken? Jezus, man. Ja. Nee, maar ja, Hele super slechte overwinning. loser. Maar we hebben natuurlijk wel eerder dit seizoen gezien dat bijvoorbeeld Brian Linssen die hier zat, die had net met NEC verloren van Fortuna, wat met terugwerkende kracht natuurlijk helemaal een knappe overwinning is ook. Die zei ook al van het is verschrikkelijk om tegen deze ploeg te spelen, we willen niet 2 keer naar dezelfde kleur spelen. Je hoorde wel heel veel spelers zeggen van dat Fortuna zo'n verschrikkelijke tegenstander is. Nou, maar ik vind het gewoon heel knap met beperkte kwaliteit. Ja, zoveel punten al gehaald hebben. En dan is eigenlijk, vind ik, de manier van voetballen. Bij Vlagen is het gewoon, wat Maurice ook zegt, gewoon hartstikke goed. Mooie combinaties. Kijk, een aanvaller als Sierhuis is gewoon een hele goede speler. Ja, Mag het. Maar waar zit het dan in? Is het dan misschien dat de buitenwereld toch Fortuna nog Ze een maken- beetje onderschat als Ze een maken de relatief kleine ruimtes club? klein en ze gaan alle 11 volop in de duels. Dus tegenstander doet zich altijd pijn. Ja. Moet altijd een stapje extra zetten om hetzelfde te bereiken als wat ze normaal kunnen. Ja, en dat is lastig. En als dan het wedstrijdverloop dusdanig is dat je tegen Fortuna op achterstand komt, dan is het helemaal feest natuurlijk. Ja. En ja, ik begrijp dat wel, dat tegenstanders het heel lastig vinden om tegen Fortuna te voetballen. En de mentaliteit wint als kwaliteit geen mentaliteit toont. Ja, Ja, echt- dat is een tegeltje. Is er een tegeltje? Ja. Ja. Maar zo is het wel. En met alle respect voor alle spelers bij Fortuna. Halilovic heeft iets extra's. Iataren heeft iets extra's. Duivenstein Duivenstein heeft iets extra. extra's. Sierhuis. En ook. Die is fitter en fitter aan het worden. Iedere week hebben we het erover en scoort. Hij had wel heel veel tijd om de bal nog een keer goed te leggen, vond ik zelf. Je mag hem ook verdedigen, maar prima weer. En vervolgens ga je gewoon van je mogelijkheden uit. En dat zijn zeg maar redelijke Eredivisie voetballers. En dat is het. Ja. En dus moet je zo spelen. En dus hoeven ze nog maar 9 punten uit 14 wedstrijden. Ja. En zijn ze nu in één keer weer, wat we laatst ook zeiden, iedere keer als het moet, dan zijn ze er. Ja. Zijn ze weer volledig op plan. Ja, sterker nog, het gaat alleen maar beter, vindt Danny Buis. Die is in progressie. En dat is toch een raar fenomeen in het voetbal dat gebeurt. En dan gaan al die ballen in die 16 komen en dan kunnen ze ook 2 of 3 keer verkeerd vallen. En je moet echt proberen uit je 16 te blijven, wat meer druk op de bal. Zij gaan ook enorme risico's nemen. Ja, en dan moet je soms ook wat agressiever zijn in het druk vooruit nog zetten. Maar dat is op de een of andere manier iets toch ongrijpbaars. Dan probeer je dat te coachen, maar je bereikt ze niet meer. Ja, dit ging over het achteruitlopen wat in de slotfase gebeurde. Daar was Buis als minder tevreden over. Hij was wel blij over hoe het niveau de laatste weken bij Fortuna is gestegen. Het zelfvertrouwen is sowieso goed. In de laatste weken zie je duidelijk dat de kwaliteit op de training is toegenomen. Tot nu toe is het een goede window voor ons. Een paar jongens weg, een paar jongens erbij. We zijn in kwaliteit gegroeid. Het is nu te hopen dat die jongens ook fit blijven. Dat een aantal jongens die geblesseerd zijn terug gaan komen. Zodat we nog meer kwaliteit op de training gaan krijgen. En hopelijk kunnen we in de komende 1-2 weken misschien op de transferwindow nog wat doen. Waardoor we gewoon een hele goede groep hebben. En dan gaan we er een paar maanden lang alles aan doen om zoveel mogelijk punten te pakken. Met dus een spits die wel het niveau van 2 jaar geleden begint te benaderen weer, toch? Sierhuis? Ja, absoluut. Ik vind Sierhuis echt een juweeltje voor Fortuna. Nou, die fit is. Echt fit is. En ik ben eerlijk gezegd ook wel benieuwd. Einde van het seizoen. Ik zie hem niet nu vertrekken, maar Afgelopen contract. Hè? einde van het seizoen. Maar ik zie dat even als doemdenker. De trainer gaat weg. Minimaal naar FC Utrecht. Ja. Halilovic weg. Iataren weg.
Duivenstein is gehuurd. Duivenstein gehuurd. Sirius, wat je zegt, weg. Ja, maar is dat niet ieder jaar bij Fortuna? Ja, maar dat zijn... en ze slagen er toch ieder jaar in om een maar laat ik het zo zeggen. Ik maak me druk Tom Buijs. Nou ja, de hoofdsponsor of de shirtsponsor was er niet, maar die is ook weg. Maar dat ligt wel een uitdaging voor volgend seizoen. Ja. Dus wat dat betreft... zeker met het vertrek van Danny Buijs, denk ik, absoluut. Wat gaat gebeuren. Ja, en Sierhuis, als die zich zo gaat doorontwikkelen en zo blij in vorm blijft, dan gaat hij ook weg eind van. En de keeper moeten we ook niet vergeten trouwens. Hè? Inderdaad. Ja. De keeper staat er in Limburg zelf al, hè? Tenminste, hij staat er al in, maar eigenlijk, ik heb iedere week weer de neiging om nog eens erin te zetten. Daar moet je 2 opstellen. Laat staan 2 van dezelfde. Maar goed, dit is dat Limburg zelf al hoe het uitziet op dit moment. Hij zou ook wel zomaar kunnen vertrekken. Hè? Ik bedoel, de rest ziet ook dat hij iedere wedstrijd... Dan vang je er wel veel voor, want hij heeft nog 3 jaar contract, Brandenhorst. Ja. De keeper dus van Fortuna en van Limburg zelf al. Daar mag in gewisseld worden, Maurice. Ja, ik haal Sajan van MVV eruit. Die heeft er nou lang genoeg ingestaan na een paar beurten dat hij in de basis staat. Voor Jansen zoeken we nog eentje. Hè? Voor Jansen zoeken. En niet vergeten aan 1 bezoek aan deze studio ook. Dat doet ook wonderen. Ja, dat doet altijd wonderen. Ja. Dan zet het regenaltje erin. Ja. En deze jongeman, waarvan jij de naam mag zeggen van Fortuna... Casavirgio. Ja, daar moet ik even nog op oefenen. Casavirgio. Maar ja, die doet het fantastisch. Hè. Die hebben ze gehaald. Die voetbalt daar mee alsof hij er altijd gestaan heeft tot nu toe. Dus het is een echte aanwinst. En je hoort ook zijn medespelers dat ze heel blij zijn met zijn komst. Ja, dat zegt vaak nog meer als dan een trainer dat zegt. Dus die verdient wel een plekje in het Limburg zelf dan. Was je net voor, geloof ik? Ja, altijd. Dat is altijd hetzelfde. Een dag ongeveer. Dat is niet erg. Maar beide verstand, hè. Ik moest echt heel lang zoeken. Ik zou het liefst de linksback vervangen. Maar dat de heren linksbacks zich een keer vermannen en een keer zorgen dat ze naar het elftal kunnen komen. De laatste waarschuwing dit, hè? Ja, dat is echt de laatste waarschuwing. Dan spelen we zonder linksback, hè? Nee, maar hij geeft wel een punt aan. De linksback en de KKD bij de Limburgse clubs zijn niet goed op het moment. Nee, we staan er niet lekker in. Nou ja, Blankaar, ik zag trouwens dat hij in de belangstelling van ADO stond, van VVV. Speelde niet slecht hoor bij Willem II. Maar moet er even uit omdat Breugelmans, die ook niet heel bijzonder speelde, maar wel bij 2 doelpunten heel erg betrokken was. Ja. Hij werd bij de ene gevloerd en bij de andere kopte hij een bal in de blessuretijd nog even bij de tweede paal binnen. En leek het alsof MVV de Champions League net had gewonnen tegen Barcelona. Maar goed, dat is een sportieve, emotionele reactie. En hij bagatelliseerde dat ook gelijk na de wedstrijd om te zeggen van ja, het was verre van goed. Maar als je in de laatste minuut een doelpunt scoort, dan... Altijd lekker. Dus daarom staat hij er deze keer in. En ja, kijk, die jongen die werkt zich te barsten. Die heeft heel veel energie, soms te veel energie. Maar goed, ook een plekje in de zon nu. Ja, kan hij jou bekoren? Nou ja, goed, ik heb hem nu een half jaar bij MVV gezien en het is inderdaad wel meer en meer een stabiele factor aan het worden. Het is geen Actas, zeg maar, in zijn persoonlijkheid. Ja. Daar zou hij echt nog wel in kunnen groeien. Maar hij is 25 en ja, hij komt vanuit België naar Nederland. Moet denk ik ook nog wennen op een bepaalde manier. Het is wel, hij doet heel veel op fysiek en daardoor is hij ook wel weer kwetsbaar op de langere termijn. Dus hij zou iets rustiger mogen worden, denk ik. Want je zag ook afgelopen vrijdag in de coaching naar zijn compaan in het centrum dat hij daar... Nee. Doet hij eigenlijk weinig of niks in. Dus ja, er is nog wel wat te ontwikkelen. Ja. Maar als een MVV'er scoort, zet hij hem in de... Als hij zo dominant aanwezig is... Want daar komt er iedere week op neer. Als ik vorige week braken, Mag ik heel eerlijk zijn? Ik vind het flut. Die bovenste 6 die staan er altijd in. Die keeper is altijd goed. En we liggen wat te klooien met die 4 mannen achterin. Ja. Ik vind het niveau... schrijnend bij Vlagen. Of het nou de blok is die niet verdedigt en er aanvallend een beetje voetbalt. Of het nou die kleine back, die Minitran, bij rechtsback van MVV is. Die altijd te laat is in zijn eigen strafschotgebied. Ik krijg er tranen van in mijn ogen. Ja, voor mij kunnen we het gelijk afschaffen en gewoon eentje noemen en dan zeggen die was deze week goed. We gaan het bespreken met de redactie. Ja, erop terug. Maar goed, als de voorste 6 altijd kloppen, hebben jullie het gewoon heel goed neergezet. Dat komt ook het staat. Ja, dat zijn altijd dezelfde goede. Kun je wedstrijden mee winnen. Nu de verdediging ook, Roberto. Hoef je een verdediging als je zo'n goede 6 voorin hebt. Over staan gesproken, daar staat ook iemand in Kerkrade. Niemand minder dan Sjors Lemmens. Want daar is vanavond in Parkstad Limburg Stadion de wedstrijd tussen Roda en VVV, Sjors. Dat is een derby, althans een Limburgse clash, hoe moeten we het noemen. Laten we even beginnen bij Roda. Nisbet die viel uit afgelopen vrijdag. Belangrijke speler. Hoe is het met hem? Ja, goed genoeg om in ieder geval vanavond weer in de basis te staan. En dat geldt ook voor Marco Tol. Die komt weer terug in de verdediging. Kane Seedorf, ook nog een vraagteken natuurlijk, afgelopen week. Hij zit weer bij de selectie op de bank. En dan voorin de bekende namen Kupelov, die zal rondom Anthony van der Hurk spelen. De topscorer natuurlijk van Roda. In het drukke programma werd hij iedere keer na een uur gewisseld.
Dus kijken vanavond of hij wel een keer de 90 minuten kan volmaken. Ja, dat is de grote vraag. We zien de naam ondertussen, de opstelling van Roda in beeld. We gaan zo bij jou terugkomen, Sjors. En dan gaan we nog even praten over VVV. Dit zijn dus de 11 van Roda. En Sjors zei het al, Van der Hurk wordt altijd na een uur gewisseld. Dat is wel opvallend, toch? Ja, je weet Altijd, niet. vaak in ieder geval. Het kan er natuurlijk aan liggen dat hij kwetsbaar is. Misschien ligt iets qua blessures. Maar ja, ik vind het gewoon een hele goede speler. Een goede aankoop geweest voor Roda. Die gewoon zich nu eigenlijk al bewezen heeft. Dus daar gaat het toch om. Reginald zei het al voor aanvang van het seizoen. Een hele goede wat Roda gekocht heeft. Toen was ik nog twijfelachtig. Maar het is echt een hele goede spits. En ik begrijp er helemaal niks van. Want het is gewoon data gestuurd. Dat hij iedere keer na een uur gewisseld wordt. Hij vindt dat zelf... Ja. Als ik het goed begreep, vindt hij dat ook helemaal niet prettig. En Roda wordt iedere keer slechter als hij gewisseld wordt. De laatste 2 wedstrijden hebben uitgewezen dat ze het nog weggegeven hebben op het moment dat hij uit het veld is. Niet dat het alleen aan hem ligt. Maar voor de tegenstander is het wel makkelijker om druk te zetten als Van der Hurk niet speelt. Hè? Ja, ten meer omdat de trainer van Dessel ook zegt, dat net een beetje als Fortuna in de eindfase, ze lopen te veel achteruit. Dan wil je toch net een naspeelpunt hebben. Ja. Helemaal gelijk. Maar het gekke is, we hebben vorige week over Sadiki gehad, die niet speelt omdat hij niet wedstrijdfit is, maar omdat hij geen wedstrijden speelt waarschijnlijk. En we halen hem er iedere keer na 60 minuten uit, omdat hij te weinig volume heeft. Ja. En als je iedereen na 60 minuten eruit haalt, krijg je nooit volume. Nee. Dus het blijft een beetje... Ja, en Sadiki is wel een mooi momentje om richting VVV te gaan. Ja. Is hier vorige week geweest. Gaf toen aan, hij moet ook meer minuten gaan maken voor inhoud krijgen. Ze gaan naar Willem II, zijn oude club. 0 speelminuten. Ja. Terwijl het gewoon in potentie de beste speler is die ze hebben. Ja. Dan denk ik van daar gaan ze toch niet heel goed mee om. Nou, dan is natuurlijk de hele logische vraag die we aan Sjors kunnen doorpassen. Kijk. Sjors, Sadiki, speelt hij bij VVV? Heb ik toch weer slecht nieuws voor Maurice Graaf, want hij begint weer op de bank. En is de vraag of hij inderdaad in het veld gaat komen vanavond. Nou, er zitten nog een paar andere wijzigingen bij VVV ten opzichte van de wedstrijd tegen Willem II. Een basisdebuut voor de rechtsback Zbay. Hij gaat spelen, want Davis die viel geblesseerd uit tegen Willem II. Odries die was al afwezig, ook tegen Willem II vanwege ziekte. Is er ook niet bij vanavond. En dan 1 wijziging in de linkervleugelpositie. Want daar gaat Ait Mahou spelen en niet Lasse Weemeyer. Trainer Peter Uneke gaf al aan dat hij meerdere smaak heeft op de vleugel. Dus dat is puur een tactische keuze. Ja, tot slot in de spits Dien Zandbergen. Onbetwist betreffende Peter Uneke. En de topscorer zit dus weer op de bank, Bjorn van Zijl. Maar hij doet het heel goed als hij van de bank afkomt. Ja, Aymehoed is linksbuiten en geen Van Zijl. Dat is het verhaal bij VVV. Wordt het druk, Sjors, eigenlijk? Heb je de indruk dat er veel mensen op afkomen maandagavond? Ja, absoluut. Meer dan gemiddeld op een maandagavond als ik hier voor het stadion sta. En een paar bussen met VVV-supporters zijn ook gearriveerd. Onder politiebegeleiding uiteraard. En dat is natuurlijk wel mooi dat er ook wel uit-supporters weer welkom zijn. Al is het maar een beperkt aantal. Ja, nu heb ik wel het gevoel dat iedereen zich hier afvraagt, Sjors, of jij iedere maandagavond bij het Baksal Limburg staat te posten. Dat is niet het geval, toch? Nou, daar moeten we ook nog eens over gaan hebben met de redactie, denk ik. Komen we later op terug. Jij gaat heel snel naar binnen, Sjors. Want voor de mensen die niet in het stadion zijn, de wedstrijd is live te volgen. Zometeen vanaf 8 uur via L1 Radio en het liveblog bij L1 Nieuws. Zandbergen blijft dus wel de spits bij VVV. Daar gaat het vaak over. Uneke zegt, dat is wel de speler die de ploeg het meeste brengt in die punt. Wat zegt de Bjorn van Zijl fanclub dan? Dat kan zo zijn. Zandbergen is in het voetballen misschien belangrijker als Van Zijl. Maar je hebt aan de rechterkant heb je Chroma staan. En die natuurlijk ontzettend snel is. Maar ja, zoals we de laatste weken zien, het rendement is iets wat minder. Ja, al maanden eigenlijk, hè? Ja. Als je naar VVV kijkt. Ja, dat is jammer als je dit soort... hier zie je een aantal voorbeelden. Als je zo in dat soort posities komt, dan moet je er toch altijd 1 van de 2 moet je gewoon altijd maken. En goed, daar is winst te halen, laten we het zo zeggen. Kijk, en hier legt Van Zijl, die legt een pand klaar, hè, voor Zandbergen. Ja. Die voor Chroma deze keer, Kijk. dan klaar. Nee, die gaat Maarten al een keer. Nee. Ik vond hem heel leuk. Nee, maar Van Zijl is altijd belangrijk. Die jongen verdient een basisplek. Ja, precies. Hoe moet VVV het vanavond aanpakken tegen Roda? Wat doen ze goed aan? Ja, kijk, ik denk dat de Roda thuis, zeker nu na het verlies tegen Topos, die moeten. Dus die zullen denk ik vol op de aanval gaan en proberen zo snel mogelijk in het begin van de wedstrijd die 1-0 te maken. Dus voor VVV zal het in het begin even proberen te overleven zijn. En vandaar het toch wel te gaan voetballen en kijken of ze zeg maar, via een counter iets kunnen doen. Maar het zal denk ik voor VVV vanavond een hele moeilijke worden. Ja.
VVV speelt de laatste jaren altijd goed tegen Roda. Kijk, ja, Thuiswedstrijd heeft VVV ook gewonnen. Ja, kijk, als Roda vanavond zou winnen van VVV... en dan moeten ze volgens mij maandag naar Almere City... wat eigenlijk een directe concurrent is, zeg maar, staan ze gelijk mee. Ja, dan kun je enorm een slag staan. Maar zouden ze die allebei verliezen, ja, dan gaan ze ook richting het rechte rijtje. Bij Roda is het te hopen dat eindelijk die blessuregolf voorbij is... en dat die gasten allemaal, zoals Paulus afgelopen vrijdag al... weer minuten kunnen gaan maken. En dat ze langzaam weer naar een vastigheid, een automatisme toe kunnen. Want... Ja, dat is voor elk team belangrijk, maar zeker voor hun... Ja, zeker in de achterhoede, want het verdedigen ziet er niet uit de laatste weken weer. Maar ja, daar staan drie anderen dan begin van het seizoen. Ja, Roda vrijdag tegen Almere en volgende week tegen ADO. Dus dat zijn lastige wedstrijden. Laten we even kijken naar de ranglijst. Hoe de vlag erbij hangt voor de ploeg uit Kerkrade en voor VVV. Voor Roda geldt dat ze net in die play-offs staan. 2 punten achter P3. VVV staat 2 punten buiten die play-offs. MVV 6 punten erbuiten. Mag je ook nog niet definitief afschrijven natuurlijk. Maar hoeveel belang zit er nou op deze wedstrijd dan vanavond? Nou, voor Roda heel veel. Ze hebben nu de laatste 2 wedstrijden 4 punten gemorst, geloof ik. Dan sta je dus gewoon vast derde. Ja. En dat is wat jij zegt, Roberto. Je kunt zomaar dadelijk aan de rechterkant staan. Dat is met alle respect. Dat zou voor Roda echt onwaardig zijn. En dan worden de gesprekken anders staan, denk ik, hoor, de komende maanden. Roda moet gewoon de play-offs halen. Los van het feit, kijk, iedereen heeft blessures. En ik verbaas me ook altijd over het feit dat iedereen maar geblesseerd is. We hebben 11 mensen. Top-Os had bij MVV... Top-Os had bij, tegen wie hebben ze gespeeld? Roda 12 reservespelers op de bank. Ja. Maar even serieus. Dat mag. Ja. Dan kom ik op de volgende conclusie. We hadden vroeger 15 man, weet je nog? 16 dus we hebben 6, 7 mensen. Maal 18 teams is meer dan 100. Dus in de Eredivisie en de Eerste Divisie heb je 200 spelers meer die op de bank zitten. Het is gewoon te makkelijk om profvoetballer te worden. Waardoor de selectie, de filter, de drempel, die is te laag. Iedereen is in één keer profvoetballer. En als het niet lukt, ga je in Azië voetballen. Met 15 man, waarvan er 2 nooit meededen... is er een hele andere chemie in een elftal. En laten we nou niet zeggen dat in de KKD ook 70 wedstrijden voetballen. Dus ook maar gewoon competitie, 1 of 2 ronden in de beker en een paar wedstrijden in de voorbereiding. Ik vind het heel raar dat mensen zo vaak en langdurig geblesseerd zijn. Dat moet ergens aan liggen. En nou heb je met die privacywetgeving dat je ook nooit weet wat er aan de hand is. Dat frustreert ook. Is de pijndrempel, is die weg, Maurice? Ik heb dat bij Roda met die Zeedorf. Die is meer geblesseerd dan dat hij speelt. Maar ik vraag me af, wat heeft hij de hele tijd dan? Pierre Vermeulen rookte een slof sigaretten door de week. En dan rookte 2 sloffen sigaretten door de week. En stond de hele dag in een plantenzaak. En jij die sigaar? Van Marwijk stond met 34, stond hij in zijn sportzaak. Dijkstra was 38, die stond de hele dag in de sportzaak. Kijk naar jezelf. Die mensen, ik ben onbelangrijk. Die gasten, die speelden altijd. Die verzaakten nooit. Die waren nooit geblesseerd. Nee, en weet je wie ook nooit verzaken? Nou? De amateurs. Amateurs. Mooi bruggetje. De amateurs. Zo, daar komt het weer. Van een vlammend pleidooi naar vlammende doelpunten. Bunde tegen Dalov onder 8. Doelpunt van Jelt Lejeune. Die tellen we. En voor de eerste keer op een groot veld dan deze ploeg. RKHSV onder 12. JV Smeets met de paas. Doelpunt van Silvano Hollanders. Dan bekervoetbal. Walram op bezoek bij Budel. Maar Walram is kansloos, mede dankzij deze treffer van Diego Seikens. Noem maar een uithaal. En dan de meest doelpuntrijke wedstrijd van de week. Die werd in Put gespeeld. Alpha Sport begon nog optimistisch. Tristan Jeriet die scoort hier. Maar IJsden scoort ook een paar keer. Onder meer deze kopbal van Tom Zende. Misschien mannetje bij de paal de volgende keer. Het wordt uiteindelijk, hou je vast, 6-4 voor IJsden. Wel een eervolle vermelding voor de keeper van Alpha Sport. Boyd Derksen met een hele mooie redding. Goeie goals en veel beter gefilmd. Ja. Ze leren het, de mensen. Daar zijn we hartstikke blij mee. Dus stuur ze in de beelden naar tafelvoetbal@l1.nl. En dan brengen we ze in samenwerking met Mono Movies iedere week in de show. En dan kan Reginald de beelden beoordelen. Natuurlijk. Zullen we naar versnelde ronde? Even mannen. Roberto, om te beginnen. Hoe was de PSV-reunie? Ja, heel gezellig, heel leuk om weer een aantal oud-spelers dit te spreken. Maar ja, aansluitend na een lekker hapje eten kwam de wedstrijd. En dat was toch wel dramatisch. En goed NAC moet ik zeggen, die heel gedurfd, 1 op 1, heel aanvallend speelde. Maar PSV was echt, die waren zich alleen maar aan het focussen op Bayern München. Ja, dat bleek een belangrijke wedstrijd. Wie wint het LVK vrijdag? Carnaval begint in Maastricht als het carnaval is. Vastenavond, dat is op zondag. Oké, dat is hartstikke duidelijk. Jij hebt niks met carnaval, dat weten we intussen. Maar NEC, ik vraag het gewoon weer, worden ze toch nog tweede? Nee. Nee, nog altijd niet? Nee, doen het wel goed hè. Ja. Sami Owaisa in de belangstelling van
clubs nu al, hè, in deze transferwindow. Nou, wat een fantastisch bruggetje, want de vraag aan Roberto. Interesse, zegt Fabrizio Romano. Hij zegt het zelfs van grote clubs, nu in de winter al. Moet in de winter al weg? Is het te vroeg? Nou ja, goed, als er eigenlijk een club komt waar die inderdaad een volgende stap zou kunnen maken, waarom niet? Maar aan het eind van het seizoen sowieso. Het is echt een juweel. Het is een hele mooie voetballer. Ik denk dat hij een goede stel hersens heeft, stabiel. Maar het is echt de jongen die het verschil maakt. En dat is in het hedendaagse voetbal cruciaal. Dat zie je overal. Het is een PSV, ja... En zeldzaam. Cruciaal en zeldzaam. Ja, precies. Dus ja... Jij bent ook vleugelaanvaller geweest. Wat moet er nog beter bij hem? Nou, ik denk dat het gewoon ervaring is. Gewoon heel veel spelen. Hij heeft gewoon een lekkere individuele actie. Daar zit heel veel creativiteit in. Je moet hem gewoon vrijlaten in zijn doen en laten. En natuurlijk moet hij in een team die verdedigende rol, maar dat heeft hij eigenlijk al goed. Ja. Dus... Maar de laatste tijd krijgt hij die robbentrekjes en naar binnen komen en die lange hoek zoeken. Als hij Dat vind ik wel mooi, man. Ja, als Dat is hij echt knap. Dat is echt knap. Maar goed, als hij... Waar is mijn tweede vraag van de versnelde ronde? Ja, Och, die doen we de volgende keer, want we hebben geen Ik krijg tijd een meer. hele slechte eerste vraag en ik krijg geen tweede vraag. Nou ja, ik heb nu een half minuut voor het spoorboekje, dus ik ga heel snel door. Dan komt de redactie hierop terug. Dit zijn de wedstrijden voor dit weekend. Zoek uw favoriet uit met de kanttekening vanwege dat door regen al geliefde LVK op vrijdag. De wedstrijden dan live via het YouTube-kanaal van LA Nieuws en Fortuna op zondag via LA Radio. Hetzelfde geldt voor Fortuna of voor Utrecht VVV en MVV Almere op maandag. Dit was Tafel Voetbal. Roberto, dankjewel. Tot snel. Ja. Vriend van de show, we zien je graag binnenkort weer terug. En het gaat zeker voor Maurice Schaaf en Reginald Tal. Volgende week zijn we er weer. Graag tot dan.